Frans, zoals gewend vandaag op dit tijdstip natuurlijk weer het Tourjournaal. Er is een aantal dingen, dat doe je niet in het wielerpeloton. Dat is zoiets van, ja, daar zijn gewoon ongeschreven wetten voor. Bijvoorbeeld, je gaat niet demareren, zo halverwege de koers, als andere collega's even aan het plassen zijn. In Bagnol de Lorne, zeg maar het Valkenburg van Normandië, wordt door de Nederlanders een beetje nagepraat over gisteren. Tijdens de etappe werd er veel gedemareerd, ook door de Nederlanders, maar die deden dat op een ongelukkig moment. Namelijk precies toen een grote groep renners achteraan in het peloton een sanitaire stop maakte. Het leverde mooie beelden op van onder andere Lance Armstrong en Abraham Olano, die de coureurs vooraan tot de orde riepen. Want volgens de ongeschreven wetten van de wielersport is dit not done. Het is heel simpel. Wij demareren niet als we staan te piezen natuurlijk. Alleen als jij al een tijdje van voren rijdt en er rijden een kleine 10 renners voor jou. En van die 10 gaat er niemand pissen. Dan kan ik niet zien wat er achter mij gebeurt. Dat is het hele verhaal. En dat wordt dan gecorrigeerd door bijvoorbeeld Olano en Armstrong. Die komen naar voren rijden om dat te vertellen? Ja, tuurlijk. Nee, maar dat, en de mens gaat altijd uit van het slechte. Dus in dit geval ook. Ja, goed. Ik denk als je rustig met de jongens praat, dat ze ook wel begrijpen dat we dat niet doen. Maar alleen dat ze boos zijn. Kijk, het zijn natuurlijk ook twee verschillende belangen. Zowel Armstrong als de ploeg van ons hebben er belang bij dat het echt gecontroleerd wordt. Ja, de kopgroep rijdt daar 30, 40 seconden voor. Die zijn net aan het wegrijden. Dus het is ook een heel stom moment om te gaan piezen, denk ik. Ik heb ook wel eens op die ijsbaan daar gelegen. Toen gingen ze ook niet wachten. Toen was het ook een onverantwoorde situatie. En dan zou het ook een ongeschreven wet zijn, zogenaamd, dat je op elkaar wacht. Ja, toen reed Armstrong met zijn ploeg ook volle bak door. En hadden ze ook scheid aan Bogert en Sule. Dus het kwam allemaal goed. En, ja. Het is toch even lachen, want dat was weer een beetje consternatie, dat is wel goed. Die aanval van jou, van Knave, van Van Bon en van Kroon, dat broeit al een tijdje. Iedere ochtend hebben jullie het daar ongeveer over. Vandaag weer? Nou, dat we dat samen doen, dat is op zich tijdens de koers heel, heel moeilijk te regelen natuurlijk. Maar op het moment dat het zoals gisteren, dat er een groep weg is en dat het peloton de indruk geeft dat ze laten rijden, dan is er een moment dat je het niet in je eentje kan doen. Dus dan moet je toch vrienden hebben die met je mee willen. Hollands koepje vandaag misschien? Oh, je weet het nooit. Stuit. Ik denk dat het een bijzondere dag gaat worden vandaag met de wind en nerveus. En, vooral in die finale met schuin wind van achter, wat weinig garanties geeft tot waaiervorming. Nou, ik zou bijna zeggen genoeg gezeiken. We gaan nu eens kijken naar de prominenten in de wielerkoers. Er zijn een heleboel, onder meer mensen die een regenboogtrui hebben. Wereldkampioen ben je een heel wielerleven lang. Als je ooit de befaamde regenboogtrui hebt veroverd, mag je jaren later nog met die 5 strepen op kraag en mouwen rondfietsen. Kijk maar naar Laurent Brochard of naar Abraham Olano. En niet te vergeten Lance Armstrong. Hij won de wereldtitel bijna 10 jaar geleden, voor hem in een vorig leven. Ook Laurent Jalabert was werelds beste, maar dan in het tijdrijden. En een oud wereldkampioen herken je, ondanks zijn stropdas, Bernard Hinault of Claude Criquelion in het overhemd van zijn ploeg. En Steven Roach, hij loopt hier rond voor een sponsor. Allemaal oud-wereldkampioenen. De laatste jaren leek het of er een vloek op de wereldtitel rustte. Museo, Olano, Brochard, Kamenzind en Weinsteins behaalden weinig aansprekende resultaten in de regenboogtrui. De Spanjaard Oscar Freire lijkt, nu hij voor de 2e maal in zijn carrière wereldkampioen is, een positieve uitzondering. Freire won de etappe naar Saarbrücken en was de eerste wereldkampioen sinds jaren die zich liet zien in de Tour de France. Estoy contento porque he conseguido una victoria de etapa. Luego ayer estuve pues, a punto de conseguir la victoria, pero bueno, yo creo que todavía quedan 3 oportunidades y hoy es una de ellas. ¿Y cómo es ganar una etapa con el mayor de campeonato del mundo? Bueno, yo creo que sobre todo pues, es más publicitario porque siempre el llevar un maillot tiene una responsabilidad.
Y bueno, yo creo que la responsabilidad la he sabido llevar y bueno, yo creo que gracias al maillot también he conseguido triunfos. ¿Y quieres más aquí? Sí, lógicamente quedan tres sprints que a ver si alguno de ellos puedo conseguir la victoria. ¿Y piensas también hasta París o...? No, en principio yo venía para preparar también las clásicas y bueno, yo creo que después llega la montaña, es muy duro y lo mejor será pues terminar cuando terminen las etapas llanas. Omdat Mapai stopt, moet ook de wereldkampioen op zoek naar een nieuwe ploeg. Volgens insiders is Frère al gepolst door de Rabobank, maar de Spanjaard houdt zich op de vlakte. Bueno, ahora mismo no está muy claro, todavía no lo sé. En el mes de agosto posiblemente lo sepa. ¿En Holanda, Rabobank? No lo sé, todavía yo creo que bueno, pues no tengo ninguna elección y no lo sé. Vale. Vale, zei Frère. Wij gaan kijken naar de Tour-etappe van vandaag. De Tour-etappe van vandaag. De Tour Caravan is in Normandië, in Noordwest-Frankrijk. De rit gaat van Bagnols-de-Lorne naar Avranches over een afstand van 176 kilometer. Onderweg twee klimmetjes van de vierde categorie. De laatste klim ligt op 22 kilometer van de aankomstplaats Avranches. Leon van Bon had het al een paar keer aangekondigd. Vandaag is het zover. Hij kiest op het juiste moment voor de aanval. De Fransmannen Renier en Morin zijn met hem mee. De drie vormen al na 20 kilometer een kopgroepje en beginnen aan een lange vlucht. Het peloton lijkt er in het begin van de etappe weinig zin in te hebben. Het tempo ligt laag en dus krijgen de koplopers alle ruimte. De voorsprong van Renier, Morin en Van Bon loopt op naar meer dan 5 minuten. Het is een lange, vlakke etappe en het lijkt dus een saaie dag te worden. Maar dan zijn er altijd nog de grapjassen van het peloton. Zoals bijvoorbeeld David Echevarria. Zou dat overal prettig zijn? Dat denk ik, als je zo ligt. Ook de Franse cameramensen proberen de verveling tegen te gaan. En zo zien we de koplopers eens op een hele andere manier. Dit is een halve baaldag voor bijna iedereen. Maar dan komt het peloton toch nog op gang. De onze ploeg van de gele truidrager Igor González de Galdiano schroeft langzaam het tempo op. De voorsprong van de drie koplopers neemt af. Het plakje per plakje eraf halen van de voorsprong is begonnen. En ze zullen dat volgens de huidige geldende wielerwet doen. Rustig aan, maar dodelijk zeker. Het verschil was meer dan 5 minuten, maar is met nog 20 kilometer te gaan teruggelopen tot 1,5 minuut. De tempoversnelling in het peloton eist zijn eerste slachtoffer. Aard Vierhouten moet lossen uit het peloton. Dus de tempoversnelling van zojuist is te veel geworden voor onze landgenoot. En die mag nu 26 kilometer solo rijden naar de finish. Ziek, misselijk. En dan krijg je dit. Het is knoeihard de wet van de Ronde van Frankrijk. Maar op zieke renners wordt niet gewacht. Zij weten het al. Ja. De hand van Van Bon was duidelijk. Valpartij in het peloton. Dat kan nog even. Kijk eens aan, zeg. Het is massaal hoor. Daar liggen ze links en rechts. Links en rechts. Een hele zwik. Rechts Angeluto. Hier staat Aldaak. Aldaak is. Hier is Angeluto. Uiteraard staat Moreau er ook weer bij. Ja. Even kijken, Peña staat hier, daar staat... Ook die van het jongerenklassement. En de Frère ligt daar. Frère ligt daar, daar is de wereldkampioen. Oei, oei, oei. Die ligt er niet goed bij. Dat is de zwaarste vallen. Ja. Moreau is erbij, Frère is erbij. Roes is erbij, natuurlijk weer. Er ligt er nog eentje onder. Lamprenrenner. Er komt nog een lamprenrenner onder Frère vandaan. Hier staat Moreau, daar staat Langella, daar zit Roes. Kijk eens aan, allemaal van Crédit Agricole. En die knechten staan nu van wat moeten we doen, fietsen of niet? Frère is gezien in elk geval. Ja. De koers is verder hoor. Dit is nog altijd Roes. Roes, die gaan ze toch weer op zijn fiets zetten. Maar die arm, die doet denken aan sleutelbeen. Ja.
Daar kan je bijna van uitgaan dat dit een sleutelbeenbreuk is. Hij stapt ook af. Ja. En nu is de finale nog lastig hoor. Veel lastiger dan de meeste renners misschien wel denken als ze goed in het tourboek hebben gekeken. Dat boek zegt niet alles. 10 seconden nog. Een lange, lange ontsnappingsporing van 3 man hebben we vanmiddag gezien op deze zaterdagmiddag. Weer een valpartij in het peloton. Jalabert is gevallen. Nou zijn de Fransen helemaal. Daar is Jalabert, die zit weer. Armstrong is gevallen. Armstrong en Jalabert zijn gevallen. Dit is Armstrong. En die wordt opgeduwd door Ekimov. Dus dan mag je geen tijd verliezen. Met deze finale zal dit lastig worden voor Armstrong. Die gaan ze nogal terugbrengen. Ja, maar dan moet je opletten dat hij niet als een teamgenote voorbij rijdt, want die moet op hem wachten. En hier gaat het omhoog. En begint ze zijn finale. Van Bon is gepakt. En we krijgen een demarrage van een Française de Jeu renner. Vassa Bortolo. Armstrong daar. Jalabert was al eerder door. Ja. Hij heeft een meter Marco of 40. Velo is het, denk ik. Als ik goed kijk. Ja, hij kan nog stilvallen. Voorlopig heeft hij een meter of 30 te pakken. En daarachter, achter het peloton dus Armstrong met Ekimov en ploeggenoten om zich heen. Daar komt een Euskaltel heen. Dat zou Leuzeka kunnen zijn. Maar die komt heel hard af. Echeverria ook. Het zou Echeverria ook nog kunnen zijn. Ja, Echeverria, maar dan de goede. David. David en niet Unia. Velo, Echeverria. Zo lijkt het. Ja. Maar met tegenlicht. Moeilijk te zien. Kilometer nog. En nu is het even vlak en gaat het daarna lichtjes omhoog. Als Zabel, McEwen daar nog voorin zitten, maken zij de beste kans. Echeverria gaat. Velo sluit aan. Er is een onze renner mee. Hondo leidt het peloton. Zabel zit daar op de 10e stek. Ja, dit gaat een vreemde ontsnapping worden. Dit is een Mapai-renner. Maar wie in hemelsnaam? Die kwijt in de Aurelio. Armstrong 15 seconden nu achter. Het zou Orio kunnen zijn. Het lijkt me Orio zo van afstand. Op 400 meter van de streep. Nog 300 meter en wat komt er achteraan? Koek, dat zou je denken, Koek. En daarachter moet die sprint nog worden ingezet. Maar het gaat omhoog. Het is een andere sprint dan anders. Dit valt stil. En dan komt Kirsipou aan de rechterkant van de weg. Koek gaat er overheen. Koek gaat er overheen. Jawel, nee. McGee? Ja, het is Bradley McGee die de etappe wint. Bradley McGee, de Australiër. Dus een Australische etappe-overwinning. En hier is Zabel pas, dus iedereen heeft... Kijk, hier is de vreugde met Bradley McGee en Koek. Down Under komt als eerste boven. Daar is het verlies voor Armstrong. En daar is het verlies voor Jalabert. Met Tafi ervoor. Jalabert, Armstrong. En die komen nu aan. En die hebben geweldig de koeleren in. Armstrong verliest 27 seconden. Christophe Moreau kan het klassement nu echt vergeten. Hij verliest 4 minuten 20. Wereldkampioen Frère komt gehavend over de streep na meer dan 6 minuten. De winnaar van vandaag was alle sprinters te slim af. Bradley McGee zorgt voor de tweede Australische etappezege in deze Tour. Dat zien we nog even rustig op kaart. McGee dus met de beste benen vandaag. Hij was in deze niet bepaald vlakke aankomst sneller dan rassprinters als Kirsipou, McEwen, Zabel, O'Grady en Svorada. Opvallend, 4 Australiërs bij de eerste 8. En dan de volgorde van de Nederlanders van binnenkomst. Karsten Kroon en Michael Bogert zitten bij het eerste peloton, verliezen geen tijd. Knaven houdt de achterstand gering. Van Bon en De Groot komen samen binnen op 2 minuten en 4 seconden. Dekker en Engels op 3.46. En Aard Vierhouten finisht als laatste op 20 minuten en 27 seconden. Brad McGee dus wint en na Robbie McEwen is hij de tweede Australiër in deze editie van de Tour die een etappe wint. Een echte Aussie die doorgaat tot het laatste moment.
I knew I could get him when I left the peloton. It was about 800 meters out, and I knew he was faltering. He'd gone too early. But the big question was what the guys behind, especially the train from Telecom, if they had the legs to pick up the pace again and hunt me down. But I think I was in every gear I had there. Even I'd forgotten to change my big chain ring from a few days ago, so I'm riding a 54.11 there all the way to the finish line, and I needed every tooth. And what do you think it is about the Australians that sees them doing so well in the Tour de France these days? Oh, it just goes without saying, an Aussie will have a go at anything. You know, the other three guys are finishing up there, they've all proved themselves over the past, and people ask, you know, why is it they all sprint? Why is it? I don't think it's a factor of being a sprinter or anything. It's just an Aussie will have a go at anything. So it's an Australian attitude, which is a bit different to anyone else? Oh, definitely. You know, there's not many of us. Obviously, cycling's not huge in Australia, but once you pack up and make the decision to come to Europe, you give 100%, nothing else but. Dat het verhaal van Leon van Bon, een van de smaakmakers in de etappe van vandaag. Samen met Morin Renier, lange tijd weg, maar dan wordt hij uiteindelijk ingelopen. En hij finisht op 2 minuten en een viertal seconden van de winnaar van McKee. Ja, normaal gesproken dan, is het met z'n drieën heel moeilijk om dat het gaat lukken. En dan, als je dan weet dat eentje op 3,5 minuut staat, dan wordt het dan moeilijk. Maar ik had nog een beetje hoop met de aankomst zo dat... Dat de sprintersploeg niet direct wilde rijden, omdat het toch vrij lastig was. Maar het zat er niet in. Ja. Je krijgt in de Tour de France geen centimeter ruimte. Af en toe lukt het. Dit was helaas voor jou niet zo'n spaarzaam moment. Maar het is op zich is een hele moeilijke Tour voor ons, omdat je hebt 3 goede sprinters. En die willen alle 3 rijden. En de bergen die komen allemaal achter elkaar. Dus daartussenin zitten weinig kansen. Ja, op zich was het wel goed dat ik wegkwam, maar daar heeft het ook niet aan gelegen, maar net de verkeerde man mee. Kun je dit nou morgen weer of moet je hiervan herstellen? Dat zullen we morgen zien. Hè? Ik liet u net al zien de uitslag van deze etappe en ook de prestatie van Aard Vierhouten. 20 minuten en 27 minuten achterstand. Een verschrikkelijk slechte dag met zijn verhaal, Aard Vierhouten. Aard, leef je nog? Nee. Liggen overgeven aan de diarree en geen oog dicht gedaan, volledig leeg. Ik wist dat het verschrikkelijk zou worden vandaag. Ik ben blij dat ik het gehaald heb. Heb je het vandaag gehaald, maar herstel je hiervan? Als ik vannacht kan slapen, dan is dat al heel wat. Ik heb geen kracht meer, niks meer. Ik kon niet eens meer op mijn armen leunen. Succes. Ja, dankjewel. Hier komt ie. Ja, dan denk ik maar, dan moeten die bergen nog komen en die voetballers maar klagen. En laten we eens gaan kijken naar het algemeen klassement met wat verschuivingen vanwege de valpartijtjes die er waren. Hugo González de Galliano heeft nog steeds de gele trui. Bielocchi staat tweede, Lance Armstrong is teruggevallen naar de 8e plaats. Hij verloor vandaag 27 seconden. Boordevol onze renners de top 10. Allemaal natuurlijk door de ploegentijdrit van woensdag. En dan de klassering van de Nederlanders. Bogert is nog steeds de beste Nederlander. De rest volgt op gepaste afstand. Huushoft is de hekkensluiter in het algemeen klassement. En wilt u meer informatie over rangen en standen, dan kunt u kijken op de internetpagina van de NOS, www.nos.nl. Vast onderdeel in het Tourjournaal is het gesprek tussen twee heren, de heren Smeets en Breukink. Van 31 juli tot 10 augustus 1944 was hier de grote slag om Avranches. General Patton kwam hier met zijn legers uit. Ik sta voor een stuk oorlogtuig. Wilt u weten hoe een tank klinkt? Dat kan ik laten horen.
knoer en knoerhard. Hierin kwamen de Amerikanen, hier Normandië binnen. Die geschiedenis die kennen we. We kunnen het u ook laten zien, want daar is de kaart voor. Dit is het gedeelte van Frankrijk. Hier herkent u helemaal Bretagne. En dit is dan Normandië met Avranches. En zo kwam Patton hier binnen. Ging dus Bretagne in en maakte die omtrekkende beweging om via Nantes naar Parijs te gaan en Frankrijk te bevrijden. En zoals zo vaak, in de geschiedenis vind je vaak het heden terug. Want hier staat de winnaar van vandaag. Bradley McGee. Hij won de etappe. Dat er drie man, Erik, zouden wegrijden, dat lag in de lijn van de verwachting. Dat er een groepje zou weglopen, dat was niet zo verwonderlijk. Maar ja, ze hielden toch lang vol. Hoe komt dat? Kan je op het horloge rijden? Zijn er mensen die daar computergestuurd als het ware achtervolgen? Nou, ongeveer kunnen ze wel inschatten wanneer ze echt voluit moeten gaan rijden om drie koplopers terug te halen. En het nadeel voor de koplopers was de harde wind tegen. En dan nog die laatste 2 kilometer bergop. Dus dan weet je dat je in die laatste 5 kilometer nog een minuut goed kan maken. Van Bon heeft ze goed laten zien. Ja, je zit in de goede ontsnapping. En met een beetje geluk houdt het tot het einde. Dan is er een kreet hier in de Ronde van Frankrijk. Die ken je allemaal. Die gaat chut, chut, dan le peloton. Dat wordt een beetje gehaast en geschreeuwd wordt dat in je oren geblazen. Er waren er 2 vandaag. De eerste. Een van de favorieten lag daarbij voor de dagzege, Frère. Opnieuw Moreau, de kopman van Crédit Agricole, voor de 3de keer deze Tour. Dus dat zijn valpartijen die dan toch prominente slachtoffers kent. Ja, Roes, sleutelbeen, zag je direct ook, hè? De manier waarop hij naar die auto liep, ja. Gebeurt. Ja, die staat dan ook gelijk niet op en die werd gelijk afgevoerd. Dan komt de 2de valpartij en die is slecht in beeld, maar ineens trekt er een siddering door het peloton. 2 man van grote naam, Jalabert, Armstrong. Ja, en dan is Armstrong natuurlijk de man die de Tour moet winnen. Nou ja, dan verlies je toch secondes op een terrein waar je normaal gesproken geen tijd verliest. Maar je ziet wat er gebeurt. Zijn ploeggenoten wachten op hem, hij fietst helemaal weg. Ja, het is een klimmetje bergop, daar hoeft eigenlijk niemand op hem te wachten. Want ja, misschien Heras eventjes, maar hij komt helemaal alleen binnen. Hij heeft ze nog een 30 seconden afgereden. Dat is dan helemaal op het laatst en dat is achterin. Maar het gaat in de sport om de winnaars, hoewel... We hebben ook verliezers natuurlijk. Voorin rijdt een Spanjaard die bij Mapai rijdt, Aurelio. En die denkt de etappe te gaan winnen. Ja, die was er ook heel dichtbij. Het is net voor de finish dat hij gepasseerd wordt. Het is een mannetje die zulke aankomsten aan kan. En heeft ook al kort gesprint de afgelopen dagen. En door de val van Frère had hij vrij spel natuurlijk. Dan komt er een Australiër overheen en niet zomaar. Bradley McGee, daar is de naam. Ja, hij kwam precies op het goede moment, had goed getimed en die wint heel mooi. Ja. Zijn we hiermee af van dit soort etappes? Want een week lang wordt wel wat veel. Ja, maar dat hangt helemaal vanaf van de indeling van de Tour af. Als ze er in die week iets tussen stoppen waar een berg in zit of zo, dan krijg je wat afwisseling. Nu zijn het allemaal dezelfde soort ritten en ik denk morgen ook nog, want... De tijdrit is pas voor de klassementsrenners echt interessant. Vindt Armstrong dit vervelend? Erg? Is hij boos nu, denk je? Nou ja, toch wel. Ik denk, daar reken je niet op dat je op dit terrein tijd verliest. Maar Armstrong kennende, dan slaat hij des te harder terug. Dan is er nog 1 verhaal en dat is Aard Vierhouten. Jij hebt het meegemaakt, jij weet wat het is. Ziek zijn in een ronde, dat is verschrikkelijk. Ja, ik heb meegemaakt. Ik heb één jaar moeten opgeven. Een ander jaar ben ik... in een bergrit ziek geworden en daarna hadden we een tijdrit en een rustdag daarna. Dan kun je er overheen komen. Maar hij? Misschien als hij morgen daar nog doorheen komt, die dag, dan heeft hij een tijdrit daarna. En dat kan voor hem een rustdag zijn. Dus ik hoop dat hij opgelapt wordt. Hoop, dames en heren, doet leven. En dat kan je zeker zeggen hier in Avranches. Tot morgen. Want dus de beide heren, andere terugkerend onderdeel in de Tourjournaal is de Tourquiz. De vraag van gisteren was, op welke manier vierde de GBMG-ploeg in 1993 in Avranches de winst in de ploegentijdrit? Was dat A, in de auto, B, op de fiets of C, lopend op straat? Het antwoord krijgt u nu van een van de winnaars van toen. Nadat wij de tijdrit gewonnen hadden, liepen wij hand in hand met ons handen omhoog samen over de straat. Goed. Het juiste antwoord is dus C. En deze 5 bellers hebben het goed. Ze krijgen een Studiosport wieleroutfit toegestuurd en uw naam, als u daarbij staat, dan weet u dat u mooi kunt gaan rondrijden. Dan gaan we verder met de vraag van vandaag. Het gebeurt niet vaak dat een coureur in 1 jaar het wereldkampioenschap en de Tour de France wint. Eddy Merckx lukte het in 1974, Stephen Roach in 1987 en Greg LeMond was in 1989 de laatste die dit presteerde. Hij won hier in het Franse Chambéry.
De huidige wereldkampioen Oscar Freire zal wel nooit de Tour de France winnen, maar hij is wel goed op de hoogte van de wielergeschiedenis en hij heeft een vraag. Mi pregunta es quién ha conseguido por primera vez el maillot de campeón del mundo y el Tour de Francia en el mismo año. Nou, ik ben blij voor u en voor mij dat de ondertiteling in ieder geval werkte. Wie was de eerste renner die in een jaar de Tour en het WK won en wanneer was dat? Was dat Georges Speicher in 1933 of Antonin Magne in 1936 of Louison Bobet in 1954? Bellen kan tot morgenavond 6 uur en het kost u 30 eurocent per minuut. Morgen de etappe op 14 juillet naar Plouet. Een mooie plaats, maar nog nooit eerder was daar een aankomst van een Tour-etappe. Wel werd 2 jaar geleden daar het wereldkampioenschap verreden. Schmiel heeft een meter of 30, 40. Ja, het vertekent op het ogenblik geweldig. Schmiel en de rest komt eraan. De rest komt eraan. Feinsteins of niet? Feinsteins, Feinsteins of Sproeg? Feinsteins voor Sproeg en Freire. 3 sprinters. Dat is toch mooi dit? Ja, over de dag van morgen. We hebben er al even over gesproken. Die etappe van morgen, wat is dat voor een soort etappe? Dat laten we nu rustig even zien. Het is de 8e etappe, die gaat naar Bretagne. De rit van Saint-Martin de Landelle naar Plouet is met 217,5 kilometer... een van de 3 langere ritten in deze Tour de France. Ja, en ik weet niet of het u... terwijl we nog in Plouet aangekomen zijn. Het is een endfiets ook. Ik weet niet of het u opgevallen is of niet. Maar was het nou een typisch geval van te vroeg juichen of niet? Aurelio, bijna etappenwinnaar. Vlak voor de streep gaat hij rechtop zitten en doet dan dit. Maar die armen net omhoog, dat zat er niet in. Hij voelt als het ware dat hij het haalt of net ingehaald wordt. En dan krijg je toch even van... Nee, niet juichen, want dat wilde hij. Daar was hij al op voorbestemd. En dan een mooie Spaanse diepe vloek.